Het ministerie van Financiën heeft enkele projecten van de regering goedgekeurd. Minister Stanley Ragubashing gaf dit aan in een uiteenzetting tijdens de persconferentie na de regeringraadsvergadering. Ragubashing gaf aan dat er goed nieuws was over grondconversie en ook zijn voorzieningen van de cao's voor enkele korpsen getroffen. De bewindsman gaat verder in op apparatuur die is aangeschaft voor volksgezondheid. En die hebben te maken met één apparatuur voor het medisch microbiologisch lab van het Academisch Ziekenhuis. Twee, voor moeder- en kindzorg, ook apparatuur voor het Slams Hospitaal. Apparatuur voor het pathologisch anatomisch lab van het AZP. De vierde, angioapparatuur voor de spoedeisende hulp van het AZP. En de niersteenvergruizer voor de afdeling urologie van het AZP. Hele belangrijke investeringen die gaan helpen om de gezondheidszorg om die of op peil te houden of om dat peil te vergroten. Die besluiten zijn genomen, de financiering is veiliggesteld, de projecten zijn er. Dus de gezondheidszorg kan op korte termijn uitkijken naar de verbeteringen op deze punten. Naast deze genomen besluiten was het meest significante en belangrijkste besluit het Sinohydro-project voor het binnenland. Dit heeft te maken met de energievoorziening voor heel veel dorpen in het binnenland. Het heeft een hele lange voorbereiding gehad. Dit project heeft een paar momenten van pech gehad, want de financiering was er rond met India. En er is door die schuldherschikking is daar een kink in de kabel gekomen. Het is buiten de schuld van iedereen om heeft dit vertraging opgelopen. Er is besloten nu, en het geld is vrijgemaakt en veiliggesteld, dat dit project voortgang vindt. Dat besluit is vandaag op de FVM ook genomen. Dus het is ook goed nieuws voor alle bewoners, vooral in het bijzonder in het binnenland, als het gaat om hun energievoorziening. De bewindsman is ervan overtuigd dat de vinger op de pols wordt gehouden bij de uitvoering van deze projecten. Morgen komen wij terug op de persconferentie van de regeringsraadsvergadering.